Wekelijks zijn we op bezoek bij een inwoner met een bijzonder verhaal. Iemand die zich vol passie inzet voor een betere wereld. Haar lust en haar leven is bewegen. Met hart en ziel werkt Ien Jacobs dagelijks aan haar missie om zoveel mogelijk mensen aan het bewegen te krijgen. Ja, eigenlijk wilde ik vroeger worden wat ik nu aan het doen ben. Alleen had ik toen als puber niet de overtuiging dat ik dit zou kunnen. Toen ben ik een heel andere richting ingegaan. Ook leuk, heb ik ook heel veel geleerd. En ook alles wat ik toen heb geleerd, dat kan ik nu allemaal gebruiken. Want ja, een eigen bedrijf hebben in het sport wil zeggen dat je ook zakelijke kanten moet belichten. En dat je een commerciële kant moet hebben. Nou, die heb ik eigenlijk in al die jaren kunnen ontwikkelen. En toen ben ik uiteindelijk toch weer in de sport terechtgekomen. En nu kan ik alle kennis en ervaring die ik heb, die bundel ik in hetgene wat ik nu doe. Haar motto is, door zelf in beweging te komen, komt de rest ook in beweging. Omdat ik zelf heb ervaren, maar ook uit wetenschappelijk onderzoek steeds meer naar voren komt, dat bewegen gewoon ontzettend goed is voor je lichaam, maar ook voor je geest. Standing in a crowded room and I can't see your face. Put your arms around me, tell me everything's okay. Al sinds haar jeugd staat haar leven al in het teken van bewegen. Ja, als kind vond ik sporten al heel erg leuk. Ik zat altijd te wiebelen op de stoel en te bewegen en lekker naar buiten. Dan blijf je toch in de sportwereld. Uiteindelijk is hier in 1992 een atletiekvereniging opgericht. Daar ben ik toen eigenlijk van dag 1 af lid van geworden. Toen ben ik het trainersvak ingerold en zo ben ik via een aantal stappen terechtgekomen naar wat ik nu ben. Dan ga je allemaal door. Ien is ervan overtuigd dat meer bewegen de kwaliteit van leven aanzienlijk kan verbeteren. Bewegen kom je beter in balans. En bewegen, heel veel mensen denken dan aan, goh, moet ik dan heel veel gaan sporten? Nee, bewegen kan ook al heel laagdrempelig en gewoon in het dagelijks leven. Dus ik vind het ook altijd wel een uitdaging om mensen dat bij te brengen, dat je staande bij de kassa nog oefeningen kunt doen als je lang in een rij moet wachten. Dat je dan daar gebruik van maakt van die tijd om een aantal oefeningen te doen die niemand in de gaten heeft. Dan heb je al een vorm van bewegen. Ik zeg altijd, ga je boodschappen eens met de fiets doen in plaats van met de auto. En dan komt altijd het tegenargument, ja, maar dan heb ik heel veel spullen nodig en dan heb ik een kratje bier. Nou, wat let je om 2 keer naar de supermarkt te fietsen, zodat je toch aan je beweegnorm komt. Dus dat zijn ook vormen van bewegen. En dat vind ik al met al een leuke uitdaging om dat in mijn trainingen zoveel mogelijk bij te brengen. Daarbij heeft hij ook een duidelijke visie op hoe de manier van denken in de westerse wereld veranderd is. Het lichaam heeft een zelfgenezend vermogen. Alleen in de westerse wereld is dat behoorlijk aangetast. De mensen vliegen voor ieder klein ditje of datje naar de huisarts, krijgen een doosje pillen mee. En ik ben ervan overtuigd, als je goed leeft en voldoende beweegt, dat je je zelfgenezend vermogen stimuleert en dan heb je geen enkel medicijn meer nodig. Voorlopig is Ien nog niet klaar met haar missie, dus van stoppen is nog geen sprake. Het is ontzettend leuk om te doen, om mensen inzicht te geven in hun eigen gedrag en hun handvaten te geven om te komen tot een gezonde en bewuste leefstijl. Want als je denkt, ik ga alleen maar bewegen, want heel veel mensen geven als tegenargument, ja, maar ik ga sporten en ik val niet af. Ja, als je doel is om af te vallen, dan zul je bijvoorbeeld ook moeten kijken naar je leefpatroon. En dan heb ik het over het bewegen, maar ook over de voeding en over je ontspanning en over je stress. Wat ik zou willen is alle mensen in Peel en Maas en ook daarbuiten bewust maken van dat bewegen heel veel voor je doet en dat het alleen maar positieve effecten heeft. Alhoewel haar missie nog niet is geslaagd, is Ien zeker van één ding. Ik ben hartstikke gelukkig.